En nu voorbij komen, die kunnen alles materiaal erin gooien wat ze graag kwijt willen. Dus hier aan de Op T-fiets, ik bedoel op T-wagen. Ja, ja. Oh, dus daar is over nagedacht. Antwoord van nagedacht. Nee, ik zit in de stichting, dus Brugge Vriendschap, wat rond dingen aan Polen. En dan met name Poolse kindjes. Die komen dit jaar weer. Dit jaar in 1 juli komen weer 40 Poolse kinderen, arme kinderen, uit Senje. Dat is in noordoosten van Polen, dus ligt tegen Litouwen. En de Wit-Russische grens aan. Is dat dan het armste gedeelte van Polen? Dat is het armste gedeelte van Polen, ja. Er is geen industrie, er is eigenlijk heel weinig, alleen maar bosbouw. En door dat bosbouw op een moment dus is dat, ja, gaan die nu weinig werk. De winter nooit, alleen maar in de zomer een beetje. En er moet steeds minder gekapt weer of zo? Ja, ook nog. Ook nog? Ja, ja. Ja, en die lui, dus een heel arme mensen die echt dus het nodig gaan dat we ze een beetje helpen. Maar het beginsel is eerlijk dus dat die 40 Poolse kinderen komen om de 2 jaar. Dat is het om de 2 jaar. En binnenkort is het weer zoiets? 1 juli. En wat gaat je dan doen met de kindjes? We gaan naar Fantasieland, we gaan naar Monteverder, we gaan naar Gaaien. Zo. Meestal maar de ene dag gaan we dus het Gaaien. Even naar dingen zeggen van gauw naar Brugge. Naar Fantasieland? Naar Fantasieland. Dat is het schoonste wat we doen. Want daar kennen ze doorgaan niet. Maar daar geven we eigenlijk niks. Dat is, ja, voor kinderen is er niks door. En de kindjes die 40 zei je, hè? 40 stukken. Ja. En waar slopen die allemaal? Bij VVS, voetbalvereniging Schaarsberg. Oh, dus is dit nog Schaarsberg? Dit is Schaarsberg, ja. Ja. En die slopen dan door in de kantine? In de kantine slopen of in de grote zaal. In de grote zaal bij stapelbedden. En dat is echt, we willen ze graag op één plaats houden, want het is heel moeilijk om gezinnen te vinden die de kinderen opvangen. Ja. Ja. Robbe, je ziet natuurlijk ook wel eens door geweest. Ik ben het veel jaar door geweest. Ik ga gisteren weer geboekt, dus ik ga in mei weer erin. Dan gaan we die 40 kinderen bezoeken die komen, die komen samen en dan gaan we met hun moeder. En dan zeggen wat er gaat gebeuren in die week. Enzovoort. En dan springen die kindjes al een gaande lucht? Die stonden in de rij. Ja? Die stonden in de rij, echt gewoon. Ja, maar dat zijn er 40. Maar ik neem aan dat er meer dan 40 kindjes in het noordoosten van Polen wonen die... Verdond dit al sinds 2004. En er komen altijd 40 andere kinderen. Hoe dezelfde streek door, maar allemaal andere kinderen. Maar hoe gaat dat dan? Is dat een loting of wie? We werken samen met de sociale dienst. Vandoor? Vandoor. Daar werken we samen met. En door dus, die zoeken die kinderen uit en die zeggen, en we zeggen ook zelf van, en we checken dat ook, dat de Poolse arme kinderen zijn die komen. Dat is ons doel eigenlijk, alleen maar arme kinderen. Even over arme kinderen gesproken. Dan wordt er hier in Nederland ook wel eens geklaagd hè? Over armoede. En er zijn ook mensen die moeilijk rond kunnen komen, volgens ons begrippen. Ja, ja. Maar als we het hebben over armoede in Polen, hè? Je ziet er getuige van geweest? Ik zeg altijd armoede zo. Hè? Ja. Ja, wees gelukkig. Iedereen is gelukkig met een tientje en de ander is gelukkig met €100. Snap je? Maar probeer de situatie door eens te beschrijven. Wie is de situatie door? Ik ben al door de eerste keer door geweest in 2006. En mensen toen die huizen zochten, dan voelden ze, dat was verschrikkelijk. Dat waren echt, dat ze nou in de verken staan bij ons terug op de boerderij, dat waren ringer, als je door minder huis. En die hadden geholpen bij een moment en ook met allerhande dingen dus weer, met dat ze de huizen kunnen verbouwen. Nu materiaal krijgen enzovoorts. En dan gaan ze met helpen. En dan zie je bij een moment, als er een jaar nog is, zie je, oh, dat gezin weet goed. Maar dat gezin kan ze vergeten. Weet nooit gehad. Maar ja, toch willen ze helpen. En dat toont van nu al 14 jaar. Ja. En wanneer is dat moment bij ook gekomen van, dat gaan we doen? Het moment is gekomen, dus de buurman, de vroegere buurman, hij neemt café zo, dat ging 2-3 keer per jaar naar Polen. En toen komen de gasten boven van, godverdomme, we moeten een stichting oprichten dat die kinderen kunnen komen. Nou, en zo en dan kiezen met moeder van andere instellingen, dan kunnen ze bij het punt van, hé, daar moeten ze toch heen gaan. Door zijn echte armkinderen. Ja, dat is in het begin gegaan. Hè. En zodoende, en dat gesprek gaat allemaal verder, dus die Lierse bazen kennen door, de burgemeesters van die steden allemaal. En die zijn allemaal enthousiast, want die kinderen is de eerste keer in hun leven
dat die boete Polen komen. En dan nog op vakantie ook nog. En zodoende deed ze dat. Wat duidt armoede met die mensen door? Wat deed armoede? Hebben die mensen hoop? Die kregen geld, wel van de staat, maar dat is eigenlijk weinig. Vier komen bijvoorbeeld door met 1000 euro, zeg maar, per maand. Maar die kregen maar 250. En dan moet ze ook met rondkomen, dan moet ze ook eten kopen en dat is natuurlijk, dat is armoede bedoel. Maar ja, daarom zeg ik altijd tussen haaktekens, wat is armoede? Is ze gelukkig met zijn arbeid of is ze niet gelukkig? Weet ze niet. Dat is moeilijk te zeggen. Maar zien die mensen, kunnen die nog genieten van dingen? Of, hebben die nog een idee van een toekomst? Kieken die vooruit of leven die vandaag tot dag? Die leven vandaag tot dag. Die leven echt vandaag tot dag. Dat is niet zo zeggen van, je gaat zeggen van, oh, wist wat ze doen tegen, wat? Vergeef dan 100 euro. Wat we net doen, vergeef ik geen geld. Dat is dan van net. Maar dan kiezen de drank. Dat is het tweede. Want dan geeft ze 100 euro heen en dan maandag in naar de winkel heen. En dan kunt soms later om 10 uur terug bezopen heen. Dan is het geld al weg. En het geld is weg. Ja. Maar had niks gekocht, geven de lu. Of voor het gezin. Ja. En dat, als ze geld geeft, dan gaan ze misschien de zorg wel wegdrinken. Ja. En dat duurt, dat... Maar drank is toch een van de grootste dingen, hoor. Hoeveel lu zit er bij de stichting? De Bruggen van Vriendschap? We zitten met 20 leden. Het hoeft niet goed te zien. Nee. Om alles te doen. Het hoeft niet goed te zien met alles te doen. Klein clubje, grote daden. Juist. Ja. En wat heeft het met de club gedaan? Is dat een hechte club? Ziet je ook echte vrienden van elkaar? Ja. Ja. Die hoeft met de winter gaat gebeurd. Ik heb moeten ophalen, we gaan zwoorden, dan hoef ik met de bellen. Hey, stond er zo een paar maanden verder van kom we gewoon samen, houden we het samen op. Dat is allemaal geen probleem, dat is allemaal prachtig. Zo'n allemaal. Dat is juist de man voor de eigen club dat we ook elk jaar erheen komt. En met die kinderen die geweest zijn kallen en die kinderen die komen kallen. En dat is natuurlijk het schoonste ervan. Dus ik vind dat... ik ben er trots op. Die doen het ook van 2004 af. En ik zeg toch, ik ben nog 10 keer door geweest. Ze is allemaal verschil. Ze is de goede route en ze is de slechte route. Is overal, hè? Is overal. Overal hetzelfde. Je kan ze niks aan willen. Dus, maar dat is het prachtige ervan, dat ze zegt, je kiest een warm gevoel en ze jullie kan helpen. Heb je door ook vrienden gemaakt, inmiddels? Honderden. Ja? Honderden. Vroeger gingen we met de eigen auto, dat zochten ze het kenteken dus, van Nederland. Dan kwam de lui op de wagen lopen. Nu gewoon van met het vliegtuig, want het is wie reizen. Het is 1600 kilometer. En daar ben ze 2 dagen mee bezig. En dan gezegd gewoon met vliegtuig en dan huur ze door een auto. En wie doet je het met de taal? Verhand in de vereniging dus heel veel die Pools kennen. Die Poolse vrouw die getrouwd zijn met een Hollander, zeg maar, met in een landgraaf. Oh, wat leuk. Dus het is een multiculti club. Multiculti club, ja. Ja, leuk. Ja, hoor. Heb je ook een Poolse vrouw? Nee. Wie redt je ook dan? Handen en voeten. Handen en voeten. Met gebarentaal. Ik ken verschillende woorden, ken ik. Maar ik kan me ook wel een beetje begrijpelijk maken. Tegenwoordig kunnen ze heel veel Engels. Dat vind ik ook niet veel. Toch? Ja. Dat is de eerste keer dat we gegaan hebben gezegd tegen die leerschool dat we moeten beginnen met Engels. Ja, maar waarom dat dan? Engels kunnen ze overal door de hele wereld. En hebben ze er ook wat mee gedaan? En ze handhaven met ja, heel veel. Begin nu Engels te moeten. Dat is schon. Er zit een paar bij, die handemam natuurlijk van de Duitse grens, of de Duitse grens af, die kan een beetje Duits. Maar het Engels kan er voor snoe op dit moment heel goed met behelpen. Dus, om even terug naar het begin te gaan, ik vind het geweldig dat hij gewoon... Wie was al af aan het vragen, zal die goede mens vergeten zien om de deur van de wagen dicht te maken? Ik had toevallig het opgehaald. Wat stonk. Ah, oké. Dus in de kast. Daarom staat het raam ook op een keertje. Ja. Heel goed, even door laten blozen. Ik denk even doorblozen, want... En wat heb je nou het liefste, wat lu achter in het uiten stappen? Wat ziet je meest blij mee? Alles met huishouden te maken had. Met kleren, met witgoed, met servies, met alles wat ze missen kunnen. Maar dat weten jullie allemaal. Dus je hebt vaste donateurs? Zo'n vaste donateurs, ja. En Dukse nog, dan kom je 's morgens door, pak het op. Goddomme, is dat ding wel vol.
Dus dan moesten we wel gelijk maken. Ik ga ze wel uitzoeken en of ik laat dat uitzoeken dan dat anderen. Want ik kan het daar eens toe. En daarom zit het allemaal open. Maar ja, we hadden een laptop. Ja. Zit allemaal open. Dus dat weten jullie. De bruggen van vriendschap.nl, hè? Ja. Dus je hebt een eigen site. Ja. Mogen jullie ook financieel ondersteunen? We gaan een club van 20. En dan worden jullie dus echt 20 euro per jaar op storten. En dat is dan ongeveer een kling 100 lu. Dus dat helpt hand voor nodig. Want als ze dat niet haast, dan kan ze niks brengen. Zou je het liefste in plaats van iedere 2 jaar, niet ieder jaar, zo'n groepje kinderen hier naartoe halen? Financieel niet haalbaar. Niet? Niet haalbaar. Je moest rekenen, die kinderen komen best toch tussen de 12.000 en 14.000 euro. Oké. En dat is niet haalbaar. Verdedigen dit keer, maar het is niet haalbaar. Dat is moeilijk. Want we zijn nu ook wel blij dat we wat geld hebben, dat die kinderen kunnen komen. Dus... Maar dan moet je ook ieder dubbeltje moet je bij wijze van spreken omdraaien. Moest echt dubbeltje omdraaien en zeggen van jongens, even oppassen, we kunnen het uitgeven, want voor je gaat dat gaan, voor dit gaat, dat gaat niet. Want ik moet sparen. Oké, tot slot. Ze slopen dus bij de voetbalclub hier in Sjaasberg. Met z'n allen met stapelbed. Liep me enorm gezellig. Is ook gezellig. Toch? Is ook gezellig. En wat krijgen ze dan te eten? Of wordt er door de stichting ook, want dat is multiculti, er zitten ook mensen van Poolse afkomst bij. Krijgen de kinderen dan ook half Nederlands, half Pools? Nee, krijgen zuiver Nederlands eten. Zuiver Nederlandse? Zuiver Nederlands eten, ja. En wat? En van wie de frietentent, de bende van de boeren heeft de maat, die verzorgt het eten. Dus het is bijna voor niks. En dan gewoon van dingen, we zeggen van gauw, weet die club weg. Gewoon van, je krijgt een etentje cadeau voor die kinderen. Dus dat is allemaal... Heel veel mensen die in Natura sponsoren, ook ondernemers dus. Ook ondernemers. En tot slot, welk typisch Nederlands gerecht duidt het altijd het beste bij de Poolse kindjes? Een tuutfriet. Gewoon een tuutfriet? Een tuutfriet. Als ze het niet kon kennen door, dus ik wil het net maar gewoon een tuutfriet. Want wanneer die aankomen, die is wat ze krijgen is een tuutfriet.